Dit is een van de lekkerste chutneys die je bij Barra kunt eten. Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to a new adventure with Boyke. Vandaag maak ik samen met jullie de lekkerste Surinaamse tomatenchutney voor bij de Barra. We gaan dit stap voor stap maken, zodat je makkelijk zelf thuis kunt maken. Wat hebben we nodig voor het maken van chutney? We hebben nodig 5 tomaten, 1 middelgrote ui, 3 teentjes knoflook en 2 pepers. Verder hebben we nodig zonnebloemolie. En dan hebben we nodig zwarte peper, zout. Verder hebben we nodig natuurazijn en suiker. Geen konijn, nee, komijn. Gemalen komijn. Verder kun je dit allemaal teruglezen in de beschrijving van de video. En hier is dat precies aangegeven hoeveel theelepels of eetlepels of hoeveel zout of suiker ik gebruikt heb voor in de chutney. Ja. En dan beginnen we eerst met het snijden van de tomaten in kleine stukjes. Voordat ik het vergeet, wat ik zelf fijn vind om weg te halen, ja, is eigenlijk dit gedeelte. Als je hem even de twee snijdt, dan gaat hij net even wat makkelijker eraf. Ja. Dus waar het steeltje aan gezeten heeft. Kijk, hup. Klaar. Zie je? Dan vind ik het echt heel makkelijk om dat uit te halen. En dan kan je dit gewoon in blokjes snijden. Ja. Dit is hem dus geworden van 5 tomaten. Ziet u? Ja. Oké, nou, ik heb het ui ook even gewassen, plankje ook even gewassen. Nou, kijk. Dit is hem dan. En die gaan we ook lekker fijn snijden. En natuurlijk kan je dit ook lekker bij de pasta. Hè? Of lekker op je bami. Hey. Ja, sommige mensen denken van bami, hè? Wat is dat voor combinatie? Nou, dat zeggen mensen, probeer het maar een keer uit. Als je bami gekookt hebt. Gebruik deze chutney en dan praten we nog een keer verder. Ik zeg je eerlijk, ik ken dat ook niet. Ik heb het ook geleerd. En ik heb het geleerd van mijn vader. Ja. Ik weet niet hoe hij dat gedaan, van wie hij het geleerd heeft, maar ik heb het geleerd van mijn vader. Ja. Hij at altijd zijn bami met tomatische chutney. En het was echt gewoon heel lekker. Ja, en zo heb ik het ook geprobeerd. Ging ook een beetje proeven en eten. Ja. En van de een komt het ander. Oké, we gaan eerst de teentjes knoflook gaan we even kneuzen. Ja. En dan komen we nu bij de pepertjes, natuurlijk. Ik ben wat voorzichtig met de pepers. Ik gebruik de vork. Even de pit eraf halen, eruit halen, want dat zorgt ervoor dat hij echt super heet is. En dat wil je toch niet eten. We hebben de uien gesnipperd, we hebben de knoflook ook gesnipperd. En de pepertjes hebben we dus ook fijn gesneden. Eetlepeltje erbij, hè mensen. Dus geen de zetlepel wat ze vorige keer gedaan had. Dit is gewoon een eetlepel, 1 eetlepel. 2. Okay. 5 eetlepels olie. Oké, nou, dan doen we nu de uien erin. En ja mensen, het is eigenlijk zo, de mielen komen er weer aan, de mila's komen er weer aan. Ik ga meer buiten, dus ik zal meer buiten, meer vlogs maken buiten.
Kom je me tegen? Ja, kom even lekker een babbeltje met me maken. Dat vind ik leuk. Snap je? Want ja, je hoort wel eens dan, loop ik langs. Ja, hé, dat is die vlogger toch? Dat is die vlogger. Maar maak even een babbeltje met me dan. En dan kijk ik lang en dan kijk ik en dan ja, schrikken ze gewoon. Maar kom even een babbeltje met me maken. Dat vind ik echt leuk. Ja. Oké, ziet die mensen beginnen nu lekker glazig te worden. En dan doen we nu de knoflook. Ja. En de pepertjes erbij. Zo. Ja. Oké, we gaan er nu voor zorgen hè, dat het gaat smelten. De tomaat moet gaan smelten. Ja. Nou, dan beginnen we alvast wat kruiden bij te doen, hè, want hij begint nu te smelten. Ziet u? En dan beginnen we wat kruiden bij te doen. We beginnen eerst met het zwarte peper. Nou, gemalen zwarte peper. Oh. Ja, gemalen zwarte peper. Ongeveer een halve theelepel. Nou, en dan doen we een halve theelepel gemalen komijn. En even een vraag. Ja, kijken of iemand kan raden. Wat wordt het volgende gerecht wat Boyke kan maken? Laat het in de comments weten, mensen. Ik ben benieuwd of er iemand kan raden wat de volgende gerecht komt op het kanaal. Waarom ik dit eigenlijk aan het maken ben. Ja, ik ben benieuwd. Nou, nu begint hij lekker te smelten. Maar hij is er nog niet, hij moet nog even verder. Nou, er moet ongeveer een theelepel zout in. Omdat het tomaat is, hè mensen. Dus ja. 1 eetlepel suiker erbij. En doe ik ook een eetlepel azijn in. Als laatst. En dan gaan we nu roeren. Je hebt het zoete, je hebt het zure, je hebt het komijn, de knoflook proef je ook. Ja, en het is een mooie balans. Niet te scherp, want ik denk dat het door de suiker ook niet te scherp is. Heerlijk. En nu ga ik je een geheime ingrediënt vertellen. Ja. Kijk, ik heb een stukje tomatenpuree. Die doen we nog in. Dat is het geheime ingrediënt. Kleurt ook een beetje rood, ziet u dat? Mensen, niks meer aan doen. Dit is gewoon perfect. Echt. Dit is gewoon super. Tuurlijk, het peper komt, hè. Je proeft eerst het zoete van de suiker. En daarna komt de peper erachteraan. Het frisse van het azijn proef je ook, van de tomaat. Ja, heerlijk. Dat was toch snel gedaan? Ja, toch? Een kind kan de was doen. Ja. En je hebt gewoon lekker chutney op tafel. En dit kan je niet alleen voor op de barra, maar gewoon ook op je rijst, op je cassave, als je iets pittigs wil, op je pasta, op je bami. Als je iets pittigs wil en je wilt gewoon iets lekkers, nou, alsjeblieft. Nou mensen, kijk, dit is het eindproduct. Ziet u?
Ziet u dat? Dit is het eindproduct. Echt. Heerlijk. En ja,